Zoek jij voor een paar uurtjes per week werk? Ben je echte aanpakker en draag je graag bij aan duurzaamheid? Wij zoeken een magazijnmedewerker van 4 tot 6 uur per week. Bel gerust of loop gezellig binnen bij Lim in Oosterwolde. Fairy tales can come true. It can happen to you if you're young at heart. Op een gegeven moment hadden we tekort aan mensen en we hebben een advertentie gezet op Facebook. En ja, zo komt gratis langs op de fiets of de auto, weet ik niet precies. Dus ik kom even kijken. Ik denk, nou, we kennen hem wel van dorp en Appelschaam. En ik denk van, nou, wat wilde je nou hier zo? Ik had een ex-schoonzoon, daar werkte ik altijd bij de houthandel Goeds. En die stapte ineens mee. Nou ja, daar was ik elke dag. En nu ben ik 5 dagen in huis. Ja, daar zit je. Waar moet je? Dus toen denk ik, ze vroegen eens sowieso. Nou, ik denk, ga erop af. Maar ze niet eens in de gaten nog. En toen gingen we aan tafel zitten en we gingen koffie drinken. Hij zei, ik heb een vraag, zei, kan ik ook solliciteren bij Lim? En dan moest ik even nadenken van, goh, ja, we hadden gezegd van jong en oud. En toen zei ik, nou, het zegt mevrouw van, hey, gaat hoe oud je bent, Jan? Ja, 87, zei hij. Oh, nou ja, zei, maar ik ben hartstikke fit en ik wil wat doen. Nou, en zo is het begonnen. Maar je bent dus eigenlijk nog jong en fit. Eigenlijk wel, ja. Nou, als ik thuis ben in de week, dan fiets ik gewoon. Maar je ziet er direct nog echt vitaal uit. Ja, dat zeggen ze allemaal. Dat zie ik zelf niet natuurlijk. Ja, maar ik ben eigenlijk ook nooit ziek. Het gaat hartstikke goed. Hij is elke week en soms al 2 dagen. Hij gaat mee naar een nieuwe klant toe als we het heel druk hebben. Hij is handig. Hij is veel technischer dan ik. Dus hij repareert dingen, elektriciteit. Jong van geest, want hij volgt ons. We hebben natuurlijk een Lim-app. En ook op Facebook. Als wij er zijn, dan appt hij het van, hey, leuk. En nou, mag ik er mee? En dat is gewoon leuk. Zit ik WhatsApp. Ik heb nou een foto van die beide zussen. Maar het is toch mooi dat je saai in contact blijven kunnen met elkaar. Ja, nou dat is ook zo. Dat is ook zo. Daar ben ik ook blij van. Als er wat is ook, dan sturen ze me een berichtje of zo wat. Kun je hier naartoe, kun je daar naartoe. Of kun je hem komen, of kun je hem helpen. Ja, dat is altijd wel wat natuurlijk. Nou, dat is ook wel mooi hoor. En dan, ik ben nog altijd paraat, dus als er wat is. En je blijft via de telefoon goed op een hichte van alles. Ja, ja. Ja, dat moet ook wel. Want anders ga je niet met de tijd met. Don't you know that it's worth every treasure on earth to be young at heart? For as rich as you are, it's much better by far to be young at heart. Wanneer ging je op mooi pensioen? Met pensioen? Als ik niet meer kan. En wanneer kan ik niet meer? Ja, dat weet ik niet. Ik ben al lang met pensioen natuurlijk, maar... Nou, ja. Je bent aan het werk. Ja, ik ben aan het werk, ja. Dat wel, ja. Net zolang het vol kan en zolang ze mij hier hebben willen, dan blijf ik hier gewoon. If you are among the very young at heart.